Een tornado in Amsterdam? Dat klinkt als het begin van een rampenfilm. Maar precies 5 jaar geleden was het realiteit. Boven Amsterdam waren de omstandigheden perfect om een windhoos te vormen. Het was geen sterke tornado en de schade viel ontzettend mee. Uiteindelijk is de tornado maar zo'n 3 minuten aan de grond geweest. Zeldzaam is een tornado in Nederland niet. Ze komen gemiddeld zo'n 1 tot 3 keer per jaar voor. Op 11 augustus 1972 ging het op Ameland gruwelijk mis. Een dodelijke windhoos trok over een camping en eiste het leven van 4 mensen. Maar zo'n zwaar exemplaar als deze komt gelukkig maar weinig voor.